politieke interesse van jongeren is net van belang. Nou, daar ben ik het helemaal niet mee eens. Want ik vind, jongeren zijn de toekomst. En als wij de interesse van de jongeren nu niet hebben, dan hebben wij de interesse van de volwassenen van een paar jaar later ook niet. Ja, ben ik het op zich mee eens, maar het is wel zo. Op dit moment zijn het de mensen die moeten kiezen, zijn de volwassenen. Dus ik vind wel dat daar meer de focus op moet liggen dan op de jongeren. En ja, je hoort nu toch wel continu van hoe gaan we de jongeren meer bij de politiek betrekken. Maar ik vind dat eigenlijk moeten beginnen met een opkomst die lager is dan 50%. Dat we moeten beginnen bij de kiezers en niet bij de jongeren van de toekomst. Jawel, maar onder jongeren vallen ook mensen tot 23 of zelfs tot 25 jaar. En dat is wel een grote categorie van de stemgerechtigden. En ik vind dat je je daar juist wel op moet richten. Want je kan je nu wel richten op de mensen die 65 jaar en ouder zijn. Maar als die over een paar jaar allemaal verdwenen zijn, zal je wel de mensen die nu tot aan 23 jaar zijn moeten hebben om wel weer naar de stembus te gaan. Ja, klopt. Maar wanneer je je focust op, eerst vanuit gaat van, wie zijn er nu bezig met kiezen? Wie moeten nu die beslissing maken? Kijk, oké, wij zijn de toekomst, maar de toekomst is nog niet nu. En nu moeten er ook mensen naar de stembus gaan, want anders dan zit er niks representatiefs. Kijk, als er een opkomst is, zoals bij de laatste provinciale verkiezingen van minder dan 50%, dan vind ik dat juist naar die kiezers heel veel aandacht moet gaan. En dat je juist die moet betrekken, als eerste moet gaan betrekken bij de politiek. In plaats van de jongeren die hierin, jammerlijk, maar toch wel op de tweede plaats staan, omdat het niet stemgerechtigd is. Jawel, maar daarom vind ik niet dat je kan zeggen dat de politieke interesse bij jongeren niet van belang is. Ik vind toch dat je een soort van combinatie moet maken tussen de huidige kiezers zien te bereiken en de jongeren daarin meenemen. Op 12 maart gaat het om de landelijke politiek. Het gaat eigenlijk niet meer om wat de provincie zegt of wat de partijen in de provincie willen veranderen. Maar echt gaat de coalitie van de Tweede Kamer, gaat dat de meerderheid behalen of niet? Dat vind ik eigenlijk toch wel heel erg jammer. Jawel, maar wij zijn wel degene die daar invloed op hebben. Wij kunnen onze stem laten bepalen door de landelijke politiek. Of wij kunnen gaan zeggen, we laten onze stem bepalen door wat we op provinciaal gebied belangrijk vinden. Ja, klopt. Maar ik denk toch wel dat bij provinciale verkiezingen de provincie op nummer 1 moet staan. En op deze manier wordt het toch wel behoorlijk ondergesneeuwd door het grote landelijke geheel. En vooral die grote landelijke kopstukken. Ja, zulke kopstukken heeft de provincie eigenlijk gewoon niet. Dus daarin is het inderdaad, je kan je keuzes wel van af laten hangen. Maar de meeste mensen zullen dan toch hun keuze baseren op wat gebeurt er landelijk en niet op wat gebeurt er provinciaal. Ja, daar zit wel wat in. Maar ik vind wel dat het de taak van de provincie is dan de taak van de politieke partijen in de provincie om zichzelf zodanig te promoten dat zij wel de kiezer kunnen bereiken om toch de kiezer te laten stemmen op wat er in de provincie belangrijk is. Want er zijn wel zaken die gewoon op provinciaal gebied belangrijk zijn. Klopt, maar als zelfs de landelijke kopstukken zeggen van het gaat nu niet om lijsttrekkers, maar het gaat om één gezicht. Dan vind ik toch wel dat ook de partijen die zichzelf aan het promoten zijn, meer naar de landelijke politiek richten dan naar de provinciale politiek, zelfs de provinciale partijen zelf. En als al die de partijaanvoerders vanuit Den Haag ook in de provincie continu zichzelf gaan promoten, dan blijft het maar alsmaar richting de nationale politiek gaan en niet richting de provinciale politiek. Ja, dat klopt. Persoonlijk vind ik ook dat de landelijke politiek nu afstand ervan moet nemen. Dat ze gewoon de provinciale politiek hun actie moeten laten voeren en ervoor moeten gaan zorgen dat zij zichzelf kunnen promoten in plaats van dat de landelijke kopstukken dat over gaan nemen.